Hallo, mag ik even wat vragen? Dat mag. Heeft u misschien enig idee hoe lang het Koninkrijk bestaat? Ik zou het echt niet weten. Nee, geen idee. 1500 jaar. Nee, dus... Hallo, meneer. Un pregunta. ¿Você cuánto años el reino holandés existe? No, yo idea. Hola, buona pergunta. A mim também é 60, é bastante bastante tempo. Die soort ongeveer 200 jaar. 1813. 200 jaar. Koningshuis dat existeert 2 eeuwen. O caso real é factor que está único todo o pueblo de país autónomo de reino. 200 años relacionan estrecho dentro de un reino. Ainan den qua contribución de Aruba a crece y vira más y más importante. Voor de industrie nang exigente. Kristallen die oren hingen De na industrie nang exitoso. In de medische handboeken staat altijd dat we praten over Curaçao aloe. Dat is natuurlijk altijd een klein beetje een doorn in het oog van Aruba gebleven, want ja, het kwam eigenlijk uit Aruba, die aloe. Niding, just 3 anos, ainda não acaba de explorar full Na 1929, na começar a processar para o barril de petróleo. Por ejemplo, $2 nanco Antillas estava tahanha, tata bem de lago de Aruba. Aruba a força cambio nang estatal. E Holanda também a mira e valor para ampliar sua influência. O sistema de enseñanza na Aruba é sistema de enseñanza holandês. Dus isso aqui dá a conexão mais fácil com Holanda. Aunque holandês não tem idioma, que é muito nang tende rond die nang na kas. Van Koolwijk was een priester en hij was eigenlijk een beetje een soort eerste archeoloog. In 1892 kregen onderdanen hier het Nederlanderschap. Wij werden voor het eerst Nederlander. E não por nenga que o erubiano sempre senti sumes parte di reino. Na consamento de guerra, mas tanto nang recht riba colectar placa para costas defensivo, comprar Spitfire, comprar onderzeeboot, torpedojager. Maar Omboy zat op een gegeven moment in Tilburg met Delanoy, maar ze zaten samen in een appartement en organiseerden van daaruit ook acties. Ja, activiteiten en zo. Dit was het oudste zeefort van Europa. Het is heel belangrijk geweest in de Gouden Eeuw van Nederland. Want van hieruit vertrokken een heleboel schepen naar Oost-Indië en naar West-Indië. Por visa, a decisão de meu antecessor Isaac Herman para subir barco aqui de metade do século XVIII, ela percurá com Ami Awe, da rubiano.